De netverzwiering in de Waarden is weer een stap verder. Een distributieruimte van 41.000 kilo is de plak zet langs de koorten. Het gaat om de 50ste ruimte in dit project. Dat is absoluut een mijlpaal. We zijn als netbeheerder volop bezig met de uitbreiding van het net. Dat doen we in de dorpen en in de wijken en ook in het buitengebied, hier in de gemeente Achtkarspelen. Ja, en daar moet je natuurlijk even bij stilstaan. Tientallen alle meisjes die het meewerken in het NuLely-project wie het zoeken van de plaatsing van de ruimte. Ook de gemeente Achtkarspelen weer erbij. Zij binnen blij met de verzwiering van het stroomnet. Ja, dat is denk ik heel erg belangrijk. Want je ziet gewoon, ook in de gemeente Achtkarspelen neemt de vraag naar elektriciteit heel erg toe. En bovendien, je ziet ook de opwek van eigen energie. Dus teruglevering is ook heel erg belangrijk. Hoe vol zit het net in Achtkarspelen op de stuit? Nou, het zit behoorlijk vol hoor. Kijk, als je kijkt naar bijvoorbeeld bedrijventerreinen, ja, dan kost het soms toch wel 2-3 jaar voordat inderdaad de bedrijven op het bedrijventerrein aangesloten kunnen worden. Aan alle kanten probeert de netbeheerder ruimte vrij te spelen. Op piekmomenten worden bedrijven vregen minder stroom te verbruiken en het bestaande stroomnet wordt efficiënter inrichten. Uiteindelijk is de oplossing netverzwiering, maar er mag nog heel wat barren voordat dat klaar is. Ja, in totaal, ja, schrik niet. In totaal moeten we in Friesland, Noordoostpolder en Urk, dat is het gebied van NuLely, moeten we zo'n 400 gaan plaatsen. Dat is een behoorlijk aantal. Met deze 50ste is dat een hele mooie mijlpaal en zijn we goed op weg. Maar het laat ook zien dat we nog een hele grote opgave hebben.